Schatje, mi douche. Jij bracht me rust in mijn leven. Boa trace past en mi vida. Jij kwam als een zegen. Boa llega manera. Un bendition. Bij jou voel ik me thuis. Kubo mita sinti mina kas. Ik kies jou elke dag, mita scubo tur dia. Bij jou ben ik mezelf. Kubo mita mi mens. Jij bent mijn licht. Bota mi luz. Mijn hoop, mi speranza. Mijn liefde, mi amor.